Hi. I think I do it in English. Hey. Hey, oh. Oh, Uniek. Okay, that's Uniek. Uniek is boss. She is the queen also of this herd. And no. Well, it's today 13th of June. I have the baby phone and it says it's not connected. So I walk that way, maybe. Yes. Okay. This is Wunder. Yeah. Next week it's 21 of June, and it has been a year since I have my accident. So I wanted to make a video for you to say how it goes with me now, and I was thinking about how will I make that video. I really don't know. I just do something. So I hope you like it. Uniek. And I can tell you, today we went to the vet and to check her, how she's doing, and with her legs and her arthritis, and she's doing really good. So we didn't inject her today. I hope I say it all the right way, so I hope you understand. It takes me less time to translate and everything. But we went to the vet and he says she's doing very well. So in half a year I check her again. Ooh. And maybe we have to inject her by then. But thanks to you I could check her. And yeah, she's doing really good. So I'm very, very happy with that. But I make this video especially because last year there was something happened to me. And here's a short video. I want to show you what happened. Hi. Ik ben het, Ivana. Ik zit misschien een beetje oorzuid. Komt omdat ik in coma line heb. Ik van het hinderafval ben. Ze hebben mij daar gevonden. Ze kregen mij net meer bij. De meesten van de ambulance die joegen mij weinig hulp. Hey Vonne, waar ben je nou maar de jongens heen, maar Roy en Taya? Zelf rangeer die vier hier werd. Die Spider-Man blond, vlaggetjes. Is die vlaggetjes van Spider-Man, Roy? Ja. Ben wekker worden. Ja. Ja. Ben wekker worden. Ja. It was a hard time for all of us. Oh, be careful. But it was a hard time for me and for especially for my family, because I was asleep, so I didn't know. When I woke up, Hey, we binnen bij Machinal, moesten zien wat een powervrouw. De YouTube-ster, wat een wilskracht heeft. Iedereen joegt op, maar wij net die vonden, we komen er terug in. Er wist 4 voet, maar dat komt weer goed van. Het is een wonder, die vonden. Echt weer. Wat we hebben voor die bidden, het komt goed. ja. Ja, je zit. Hey. Auto.
Hoi. Daar word ik heel goed verzorgd. Ik krijg om de zoveel uren therapie van alles en nog wat. Ik zit hier nou orenweken. Nou, en hier zit ik. Wie je dat toch? Ik ken eigenlijk alles weer. Misschien praat ik een beetje oors, want ik ken mezelf net. Denk jij dat je vet soort herrie is, maar misschien is dat een wien. Misschien is het alleen nog mijn eren. Misschien is het helemaal net zo. Hey Sally. But when I woke up, I had to go to beetje zwaar, to rehab, I think you call it. And yes, after that, I had to recover from my accident and from my coma, and yeah, it takes a lot of energy and a lot of time. Hier is val en dat wordt heel lang. Ik ben er weer. Kom maar. Hey. Pieter. Ja, ik heb wel eten. Back in town, jongens. Yvonne is back in town. I'm back. Maar juist, kom maar, ik moet je draaien erop. Weet het ook erop is. Zie ze weer! Yay! Yeah! So, ik ben een soort naar een revalidatiecentrum geweest. And physio and all kind of stuff. And I still go to the physio about 2 times a week. Because I have a lot of pain in my left side. Especially my hip. And my shoulder a bit. And because I go to the physio, I have to train and become stronger and stronger. So that's what I do at this moment. But it has been a heavy couple of months. And thanks to you, I think, I activated my brain because my brain was not good. And because of you, I made a lot of videos. Yeah, that much what I could do. And I triggered my brain and I... Ooh. Okay, I show you what's happening there. That was Sally. She was angry at the ponies. I show you right away. But this is Rijntje. En Rijntje is having her fall this week, I think. So I constantly check. Not yet, but perhaps. Per week. But I think, careful. But I think you all helped me a lot to become who I am now. And I always say to other people who ask how am I doing, I'm about 90%, I think. The oldie Yvonne. And I still have my ear, the noise in my ear, I still have. And I'm a bit deaf on that side. Wunder is acting strange. But I'm glad I can still be with the horses. I ride again. Yvonne, Ja? wat heeft zo correct pakt? Oh, Rijntje zou het net wel. Ik dacht het wel. Dit is mijn oude cap. Hij zit net zo mooi misschien, maar... Hij is wel veilig. Ja. Goed zo. Ik zou zeggen, is het wel aan het opstappen broeken.
Het moment van de waarheid. Tja, ik kan nog kind. Zet ik dan nou mijn eigen even dicht? Ja. Yes. Yes. Ik zit gewoon op het hinder. Ja. Hoe voelt dat? Goed. Gewoon weer vertrouwd, hè? Heel veel vertrouwen. Ik hoop dat voor Rijntje vertrouwd veel. Kijk, ik heb nou best wel les van mijn eet, dat wel. Maar meer dat ik al in de ondersjug. Ja. Want als ik nou een ondersjug, dan sjug ik dubbel. Dus ik neem wel gauw za of mijn eigen dingen. Nou, het staat hier wel wel mooi, hè? Dat scheelt ik wel goed. Ik ben echt heel gelukkig. Ja. Nou. Dat er ik nog maar even bij, hè? Ze is helemaal gelukkig. Nou, leuk best. Ik ken het nog. Ja, dat kerst het nog. Ja. Last week I did ride on Jacobin for the first time. So it was a really nice horse.